Bijltse Mandition. Van Zoon 8 en online via rtvnof.nl. Importeer. Mij René Koster. En je hoort ik mij Titus Vocht. Welkom hier in de studio. Dankjewel René. Code rood, het is heel correct waarom, maar in de studio eerder weer in werking treden. Want de temperaturen die ben je royaal boven de 30, ga ik het idee. Maar bij mij zit er een mooi verteer van. Titus, ik begin in het Friesk, maar als ik op stritten met die praat, dan spreken wij altijd Nederlands. Hoe doen we het hier? Ik vind het prima waar jij het beste bevoelt, René. Oké, maar nou praat Hollands waarom? Ja. Maar dan ben je zijn hele leven in Dokkum, man. Klopt. Ik kan ook wel een beetje Fries, maar ik waag me er vanavond niet aan. Nee, maar ik versta het dat doe ik net. Maar ik bedoel, we moeten het even aanpraten dat we daar geen problemen mee krijgen. Geen probleem. Het woord Dokkum is al vallen een 100% Dokkumer. Ja, al 62 jaar. Ja. Geboren in Echtoo. Meesten kennen die misschien nog wel van de familie Vocht van de HEMA. Nou ja, daar is dat voor de meeste mensen, denk ik, begonnen om kennis te maken met de familie Vocht. En later is het bij die, met name via een KPN-telefoonwinkel, nog teruggegaan naar de Jumbo. Ja, ook het goed had. Ja, klopt. En toen kwam er een Jumbo bij, meende ik. Ja, 2 Jumbo's. Ja. 1 was niet genoeg. En nou is 0. En nou heb ik 0. Nou, ja, zo werkt het. Ja, ik ben bij mijn ouders en bij mijn oom, bij Bonnie, ben ik in de zaak terechtgekomen in de HEMA. Daar heb ik 9 jaar gewerkt. Hartstikke mooi bedrijf. Toch iets andere elan gebracht. Toch wat jonger. Uiteindelijk is mijn vader eruit gegaan. Die is met pensioen gegaan. Ik heb nog 2 jaar met mijn moeder gewerkt en met Bonnie. En daarna is mijn moeder er ook uitgegaan. En toen heb ik samen met Bonnie ben ik daar als bedrijfsleider. Maar op een gegeven moment dacht ik van ja, ik wil eigenlijk wat anders. Ik was daar 9 jaar en ik zag eigenlijk wel een gat in de markt met de telecom. En dat is eigenlijk het begin van de mobiele telefonie. We hadden toen nog faxsets. Welke jaren hebben we het dan over? 1998. Oké. Had je dan over. Ja. En dat was dus echt de opkomst van de telefonie. Maar dan moest je misschien ook wel wat losmeisje van die HEMA. Want Vocht en HEMA, dat waren eigenlijk in één adem uitsprutsen. Nou, heel eerlijk gezegd, ik wilde eigenlijk iets voor mezelf beginnen. Ik vond het te makkelijk om te zeggen, ik stap daarin. En ik ga op, het was een fantastisch bedrijf, goed lopend bedrijf, gezond bedrijf. Maar ik had toch de drang om te zeggen, nou, ik wil eigenlijk beginnen gewoon met €0. 0 gulden toen in de tijd. Ja. Maar dan begint mij een KPN-winkel. Dat denk ik van, dan zit je toch alweer onder de koepel van een oor. Dan ben je toch nog net de eindbaas. Nou ja, we hadden toen uiteindelijk heel weinig winkels nog van KPN. KPN die begon toen net met franchise. En ik meende dat er toen iets van 8 winkels met franchise waren. En we waren best wel heel vrij. Want KPN leerde eigenlijk van ons. Daar kwam het eigenlijk een beetje op neer. Ze zetten natuurlijk de telecom, hadden ze verstand van. Alleen het hele franchise gebeuren minder. Dus ik was daar wel een hele vrije vogel. Ja. Maar toch wil je dat net genoeg? Nee, ik heb daar uiteindelijk een aantal jaren, 4 jaar heb ik dat gehad. Op 40 vierkante meter de winkel. Ik ben begonnen met 1 medewerker, geëindigd met 6 medewerkers. Het was echt de tijd, booming business was het. Ja. Maar ik zag op een gegeven moment wilde ik toch wel weer terug naar iets groters. Dus grotere oppervlakte. En toen ben ik gaan sneupen op het internet, wat toen nog vrij nieuw was. Al die introducties hebben we meegemaakt. En toen kwam ik Jumbo tegen. En Jumbo had op dat moment 40 winkels. En ik heb Jumbo gebeld, gewoon naar Veghel toe. En die zeiden, bel maar als je grond hebt. Nou, ik zei prima. Ja. En een week later belde ik heb grond. Zo ging dat toen. Ja, en, maar het schiet mij bij wie er net een Nieuwe Wema of zo. Of een oren supermerk aan die kant van de stad. Ja, Nieuwe Wema was dat toen. Er was toen vanuit de Breedstraat zijn ze verhuisd. Ja. De Nieuwe Wema. En later is dat Super de Boer geworden. Nee, toen eerst nog Komma nog. Ook en nog? Toen Super de Boer nog. Ja. Nou, ja. Dus het in al je formules, maar dat toch, ik wil. En wie dat nou een lucky shot, hier dat krijgt goed Albert Heijn of zo wezen kan? Dat had gekund. Alleen wij hebben toen best wel veel verweer gehad. Want er waren al een aantal supermarkten. En de supermarkten hebben ook een rechtszaak toen destijds aangespannen. Want die wilden geen supermarkt erbij. Maar die gaven eigenlijk aan van ja, moest luisteren, dan moeten we mensen gaan ontslaan. Nou, daar reageerde ik heel makkelijk op. Nou, ik zei, die kunnen mooi bij mij werken. Want dat kan nooit iets wezen om een winkel tegen te houden. De klanten bepalen uiteindelijk waar ze naartoe gaan. Ja, maar aan de andere kant, de oerhiet Stewart die had ik vaak onder oren in jou. Wat hebben we lezen die discussie over jongen, dat ik ben naar je super iepenje. En zei gewoon gemeentebestuur, nee, jongen, het al meest kan je winnen en het al voor jou kantometers dat we hier hebben. Ja. Als er een naar je supermarkt komt, kan dat net jeder, dan zou er een oren tegen gaat. Wie die sturing hier in Dokkum er dan net? Nee, toen op dat moment niet. Nee, zeker niet. En we werden eigenlijk aangemoedigd. Uiteindelijk zijn we op een rondweg terechtgekomen waar toen Autodijk zat. Dus dat was een carousel geweest toen. Met verplaatsen van winkels. En we hadden dus die parkeergarage. Maar we hebben geen. Nee, dat is bij ons toen niet ter sprake geweest. Alleen, het was natuurlijk wel
frappante, er waren 5, 6 andere supermarkten. En die riepen toen op dat moment, we zijn de goedkoopste. En ik was de enige. Ik had een heel goed spandoek gelijk opgehangen. Dat we de leukste supermarkt van Dokkum waren. Oh ja. Dus daar had je gelijk aan onderscheid. Ja, en misschien rekkers nou votten dadelijk wel even een punt wekken. Vooral ik even mij die oerhabel. Hoe dien wie zich van ondernemen. Hier is altijd creatieve ideeën. Werd terug als zo met die winkel even in het nijs komen koest. Ja. En had dat nou een speciale machine wie je om de lege flessen mee in te nemen. Bij wie te spreken. Of wie wat oors. Maar er wie altijd wel even een moment waarbij de media dachten. Ja, het is misschien wel commercieel. Maar we kennen het zuiver net shittel zitten. We maken het dan maar even weer heen. Ja, het begon eigenlijk toen ik op vakantie ging. Toen was de winkel nog niet geopend. En toen had ik al een primeur. Dat was de parkeerplaats voor zwangere vrouwen. Oh ja, die was bredere plakken. Want ja, ik zag dat wel. Hè, dat ik zei van ja, als je als klant en je bent zwanger. Ja, we willen ze graag hebben, want het gezin wordt groter. Maar dan moet die deur ook wat verder open. Hè? Dus als je daar wat meer ruimte hebt. En dichtbij? Ja. Bij de ingang van de winkel? Ja. Klopt. En wat een breder parkeerplaats. Ja, klopt. Nou, daar had ik meteen de Telegraaf te pakken. Dus ik had meteen landelijk nieuws. En daar begon het eigenlijk mee. Ja, dat soort dingetjes. Maar bedenkt dat dan zelf? Ja. Of? Ja, uiteindelijk wel. En het is ook een stukje gevoel wat je daarbij hebt. En hoe dat kan, weet ik eigenlijk niet. Maar die ingevingen, die heb ik toch wel vrij snel. Maar bestier je dit nergens? Nee, op dat moment niet. Dat had ik in Amerika een keer jongen. Nee. Dat doe je Rick. Oh, dat zou best kunnen dat het uiteindelijk, maar niet dat het zeg maar, dat je het daarvan af hebt gehaald. Nee, het was echt omdat je diep in die klant gaat. Je gaat naar die klantenbeleving toe. Want je begint, zoals ik net ook al zei. Je gaat diep in de klant. Nou ja, je verdiept je in de klant. Ja, dit is wel een marketingpraatje, hè? Nee, dat is niet, René, dat is niet zo. Ik vind je moet goed. Kijk, uiteindelijk, die klanten komen bij jou en die besteden geld bij je. Uiteindelijk betalen ze ons loon. Zo heb ik er altijd in gestaan. Dus het is gewoon keihard werken en zorgen dat je gewoon de beste bent. Iedere dag. En daardoor zag je ook dat wij binnen een jaar marktleider waren in Dokkum. En dat vind ik toch wel een hele prestatie. Omdat je eigenlijk, ik had meer dan 1000 sollicitanten toen we begonnen met de Jumbo. 1000 sollicitanten. We hebben, en had er een verklaring voor? Waarom woonde die bij die, werk je net bij een oor? Ja, ik denk toch op een andere manier. En het was een nieuwe formule. Maar het was voor mij natuurlijk ook nieuw. Want wij moesten toen bijna 3 miljoen gulden, of 3 miljoen euro investeren. Voor uiteindelijk zeg maar het totaalbeeld van Jumbo. Hè, met je verbouwing en et cetera allemaal. Dus dat was voor mij ook een gok. Maar ik vertrouwde er wel op. Want Jumbo had toen maar 45 winkels. Nou, door hast daar als ondernemer die energie in smitten. Dat is goed beteerd. Ik heb wel zeggen. Ja. Voel dat de meesten in Veghel van de Jumbo-organisatie ik op. Van verrek wat die jongen daar in Dokkum docht. Daar kunnen we misschien op oren plakken en ik profijt van. Hè? Absoluut, absoluut. Ik heb regelmatig in het Jumbo-blad gestaan. En uiteindelijk ben ik ook gekozen tot de beste supermarktondernemer van Friesland. Dus in die competitie hebben ze mij ook naar voren geschoven na 2 jaar. En je moet nagaan dat uiteindelijk, ik had geen verstand van supermarkt. Maar ik denk dat dat de grote kracht is geweest. Dat je eigenlijk out of the blue, zeg maar, out of the box. Dat je eigenlijk in zo'n formule terechtkomt. Dus ik huurde eigenlijk mensen, die nam ik aan. Die hadden er verstand van. Dus een slager en een groenteman. En daar had ik ook geen verstand van. Nee. Maar ik had wel verstand om mensen te binden. En oprecht. Dat je daar ook goed mee omgaat met die mensen. Want uiteindelijk, ze zijn mijn grootste kapitaal. Alleen ze staan niet op een balans. Maar als je dan voor de winkel hebt, ik zakelijk jongen, ben je daar een beetje eigenwijs van? Dat is moeilijk natuurlijk voor mijzelf. Ik voel dat zelf niet zo. En ik denk ook niet dat het zo is. Want het is het hele mooie. Ik heb nooit een personeelskort, nooit een medewerkerstekort gehad. Mensen werkten graag bij mij. Omdat ik zelf ook keihard meewerk. Misschien is het dan uit eigen wies, maar zelfverzekerd? Nee, ook niet. Dat komt wel goed. Ik kan wel een gokje wegen, want als ik het god in de merk zorg of als ik de kans zorg, dan brengt het altijd wat op. Nee, dat is een valkuil, denk ik. Ik denk dat je daar heel veel erg voor moet oppassen. Het is iedere dag gewoon op scherp staan. Iedere dag 7 dagen. En destijds was het toen nog even 6 dagen. Maar later natuurlijk in mijn Jumbo gebeuren 7 dagen. Met online en alles erbij. Nee, dat is gewoon hartstikke scherp bezig. En ook niet denken van ik ben de grote. Nee, ik ben gewoon een zelfstandig ondernemer. Ja. En ik moet gewoon keihard werken. Of maar we zeggen wie je. Want wij constateerden, hij is nou nog 0 Jumbo's. Klopt. Ja, ik ben geen ondernemer meer. Ik ben, nee, absoluut niet. Alleen als ik zie wat ik nu nog niet een pensionado. Nee. Nou, eigenlijk ben ik dat wel een beetje. Rentenier. Ik weet niet als dat rentenier is. Als de zaak verkocht hast en dan hast je goed geld voor kregen, dan krijg je ons koftje uitje. Ik heb het niet gekregen. Ik heb het verdiend.
En ik ben natuurlijk heel wat jaren, 7 dagen in de week aan het werk geweest. Die van Hette Gunt, gaat het helemaal net om. Weet ik. Maar ik ging er even om. Bist aan het rentenieren of bist nog ontbijbeunen op allerlei oren te doen? Nee, ik ben niet aan het bijbeunen. Absoluut niet. Klussen die ik ook doe. Ik doe natuurlijk wel voor een aantal hogescholen wat. Maar dan zeg ik, als je me wat wilt geven, dan geef je het maar voor onze stichting. Okay. Lezingen houden best wel veel. Ja, Geef die aan had de ik stichting. adviezen. En de inderdaad was steeds bij bepaalde squallen verboen. Om daar ondernemers in de dop adviseren. Klopt. Wat ze het waar moeten al eerst te vertellen hoe zo het dien had. Maar dat is... Het is allemaal prodeo. Liefdewerk oud papier. Ja, absoluut. Ja. En dat is met de stichting is dat precies zo. Dus ik heb dat niet. Ik heb het verder goed. Ik klaag niet. En we kunnen ons prima redden. En ja, wat nu mijn werk eigenlijk is, en daar voel ik me toch wel een beetje ondernemer voor, maar dat is andere mensen helpen. Ja, nou daar komen we dadelijk even over te spreken. Maar door is ik net die zei van, nou, ik heb de tent verkocht. Het yield zit nou op een bank. Ik heb je er een camper voor en wij gaan een jaar hier op paard. Nee, dat past totaal niet bij ons. Ik had misschien ook wel op dat matrasje kunnen liggen aan komen meer. Maar nee, dat past totaal niet bij. Dus 14 dagen misschien, maar dat ik al wel langer. Nou, dat is wel de max. Ja. Of mag zo gewoon altijd Dokkum een beetje roeken kennen? Nee, dat niet. Maar ik vind het gewoon veel te mooi om zeker in deze mogelijkheden die ik heb om iets voor anders te betekenen. Als dat nou in Dokkum is, toevallig is dat nu Dokkum. Maar als ik bij een hogeschool ben, vind ik het ook prachtig. Alleen zeg maar mijn zogenaamde werk, dat is eigenlijk toch wel de stichting. Ja, maar de stichting, de naam is al een paar keer val. En dan gaat het om de stichting Ik Ben Wil. Ja. Ja, soort mensen herkennen dat wel zeker in deze regio. Want ik daar is kijk als in die supermarkt van daar altijd wel weer wat te beleven. Ja. En daar bist groenlezer van de stichting. En daar bist er nog wel bij belutsen. Maar daar bist net meer het kloppend het van die stichting. Toch? Ook het goed begrepen haar. En hoe bedoel je dat? Nou, dat ik op enige afstand van die stichting alweer steen is. Om te verzwaren dat het misschien net helemaal alleen nog maar die ding is. Nee, dat wel. Kijk, we doen het met elkaar. Laten we dat voorop stellen. En het is helaas ontstaan doordat mijn moeder getroffen werd door Alzheimer. Ik deed verschillende acties. Ik heb bijvoorbeeld een keer een marathon gelopen in New York. Dat was mijn de enige, maar ook de laatste. Maar die heb ik voor Kika gelopen. Dus ik denk, als ik hem loop. Ik wou gewoon de zwaarste marathon van de wereld hebben. Nou, dat is onder andere is dat New York. En als ik hem dan loop ik hem voor Kika. Zo heb ik er altijd in gestaan. Zo heb ik het ook voor mijn moeder gedaan. Dat ik dacht, ik moet aandacht vragen. Terwijl mijn moeder toen nog leefde. Heb ik grote plakkaten in de Jumbo gehad. En daar heb ik aandacht gevraagd. En toen heb ik een actie opgestart. Ik heb een aantal mensen om me heen verzameld in mijn netwerk. Daar heb ik gevraagd, help mij. Want ik wil graag hier aandacht aan geven. En die actie, die tijdelijke actie heette, ik ben Wil en ik heb Alzheimer. Ja. Misschien kun je het nog herinneren. Ja, zeker. Grote foto's. En wij hebben ons als familie heel kwetsbaar opgesteld. Dat het iedereen kan overkomen. Ben je ondernemer, ben je arm, ben je rijk, whatever. Maakt niet uit. Het kan iedereen overkomen. Het is een vreselijke ziekte. Daar heb ik hebben we 16.000 euro mee opgehaald in 5 weken tijd. Helaas is mijn moeder 2 weken daarna overleden. Maar ik werd zoveel aangesproken in de winkel. Dat heeft mij, dat heeft mij bij mijzelf heel veel teweeg gebracht. Dat ik echt, en dat mensen zeiden, wat is dit mooi wat jullie doen. Dus we hebben daar heel veel mensen mee geholpen. Mijn moeder was overleden, 23 november is ze overleden. En in januari dacht ik kan dit niet laten rusten. Dit kan niet. Nou, dus ik heb me voorgenomen om de stichting. Ik heb diezelfde mensen die toen met de actie bezig waren. Die heb ik gevraagd van help mij daarin. Gaan we een stichting oprichten. En zo is eigenlijk de stichting al ontstaan. Ja. En wat is de doelstelling van de stichting? Hoe is dat verwut je? De doelstelling is voor Noordoost, Friesland en voor Dantemediel om te zorgen dat we het taboe eraf halen. Dat we daar vrij kunnen over spreken. Dat we dat continu onder de aandacht brengen. Taboe eraf halen, dat is wel heel breed. Ja, nou in ieder geval, nu spreek ik soms nog wel eens mensen en die zeggen dan tegen mij, mijn man heeft ook Alzheimer. Mensen schamen zich een beetje. Precies of zo. Nee, klopt. En wij hebben getracht, mijn moeder heeft dat ook gevraagd op een sterfbed, van vertel dit. Deze ziekte, het is een vreselijke ziekte. Mijn moeder was de laatste dag, net voordat ze stierf, was ze glashelder. En daar hebben wij samen hele mooie gesprekken gehad. En daar vroeg ze ook van, vertel dit verder, Titus. Ja. Doe je wat mee. Dus altijd uit de gedachte, ook vanuit hun ondernemerschap, altijd klaarstaan voor een ander. Zorgen dat je, als jij het goed hebt, heeft een ander het ook goed. En je inzetten. En ik denk dat heeft mij geraakt. En dat heb ik natuurlijk wel onthouden. Hast je het idee dat je mem altijd ik mij zocht als de stichting aan de gang wist? Ja, dat heb ik soms wel. En ik zie het ook wel op onze kennissessies, op symposia's. Ja, dan hebben we altijd een grote foto van Wil hebben we daar te hangen. Ja, dat doet mij persoonlijk, het emotioneert mij altijd. Ja, dat vind ik wel heel mooi.
Ja, nu gaat het vooral zeg maar over bekendheid, over het fenomeen Alzheimer, wat dat betekent, en dat je het taboe eraan hel je, dat je de vrijer over praten kennen. En meer concreet van mensen die daar only lijden en de familie daar omheen. Ken daar ik dingen van? Ja, zeker. Wij neem even bijvoorbeeld het eerste event wat we jaarlijks hebben. Dat is het vergetelijk koken. Koken mensen met dementie, koken voor hun mantelzorgers en familieleden. Dat is eigenlijk tweeledig. Hè? Voor de mensen die dementie hebben, zorg je dat ze nog bij de wereld horen. Dat ze kunnen koken. Hè? Wel met hulp, maar we kunnen koken. Dus een stukje eigenwaarde. Maar voor de mantelzorgers en familie. Het is een cadeautje. Ja, dat is een cadeautje. En zo wordt het ook gewaardeerd. Hè? Zo wordt het ook aangegeven. Dat is verrekte emotioneel, vind ik dat altijd. Als je dat ziet met die mensen. Maar tevens voor de mantelzorgers en familie doe je ook wat. Hè, dus het mes snijdt aan twee kanten. Plus de medewerkers, onder andere van de Wagen in Dokkum, die doen dat. Fantastisch. Jonge mensen die zo gegrepen zijn door dit. Ja, die melden zich eigenlijk dezelfde avond alweer aan voor volgend jaar. Ja, bijzonder. Heel bijzonder. Ja. Heel bijzonder. Nou, we hadden het net over activiteiten die toch bij de Jumbo dan ondernamen en die dan landelijk opvoeren. Zo'n initiatief als dit. Ben er ik al orenkernen in Nederland die zeggen van, maar wacht eens even, wat ze daar met die stichting in wat eerst doen, dat is misschien wel wat voor u. Ja, we hebben nou diverse gemeentes die bij ons terechtkomen, die ons vragen. Kijk, we kunnen niet zeggen, nou Wil gaat bijvoorbeeld naar Amersfoort toe, want niemand kent Wil in Amersfoort. Ik denk dat dat onze kracht is. Het concept. Concept aan zich wel. Ja, we hebben nou inmiddels 5, 6 gemeentes. En die komen eigenlijk bij ons. En dat zijn niet gemeentes, maar mensen zeg maar, die eigenlijk ook zoiets willen. En die komen bij ons te raden om te vragen van, nou, hoe doen jullie dat eigenlijk? En wat kunnen we daarvan leren? Ja, we worden wel gevolgd, absoluut. Ja. Nou, we praten daar dadelijk goed terug. En ik mag over andere dingen zelf. Maar ik kreeg om wat muziek terug te gaan. Want om een beeld van de gast te krijgen, betekent ik dat we wat muziek jaren willen. Want dat, de soundtrack van je Libben, zei ik wat over de gast verteld. Direct als eerste. Ja, dat vind ik een hele mooie band. Niet dat ik nou van alles direct, maar ik vond dit nummer vind ik wel een speciaal nummer. Ik kijk altijd naar Jamie, naar die drummer. Vind ik altijd geweldig om dat te zien. Ook de andere bandleden. Ja, kwam dit nummer, dat draai ik regelmatig. Ja, Through the Looking Glass. Inside isn't easy. I'll be drinking at my own front door.
Through the Looking Glass. En we draaien het omdat Titus Vocht, jong te gast bij Impeteer, daarom vregen had. Je weet, het recept is eigenlijk heel eenvoudig. We praten een uur lang met de gast. Hoe verschillende thema's waar we hem of haar een beetje van kennen. Maar de soundtrack van haar leven, die speelt het echt een rol in dit programma. Daarom 3 stukjes muziek die zij zelf uitkiezen. En de eerste van Titus Vocht weer Direct. Ja, Titus Vocht, we hadden al even zijn de Jumbo, de man van de HEMA, de KPN-telefoonwinkel, de man van Dokkum, de man van de stichting Ik Ben Wil. Dat is trouwens ook een prachtig tegeltje nog. Vadilisten. Ja, die heb ik voor jou meegenomen, René. Zo'n cadeautjes mij soms ook gewoon even om vreegje. Ja, nee, maar dan dat krijg je het verhaal er gaten. namelijk bij. Ja, nee, klopt. Nou ja, dit is het tegeltje. Samen maken we lokaal het verschil. Met de afbeelding van mijn moeder erop. Die wil ik ook graag overhandigen namens onze stichting. Nou, hartstikke mooi. En eigenlijk is het zo. Wij vinden dat er is geen keuze meer van mag je samenwerken. Je moet samenwerken. Zeker in onze regio. En dat vinden we heel erg belangrijk. Om het te verbinden. En ja, in het begin hadden we natuurlijk best veel moeite met onze stichting. Toen we nieuw waren werden we nooit gebeld. Nu worden we gebeld. En soms enkele keren is er wel een partij die eigenlijk niet het nut ziet om samen te gaan werken. Nou, daar gaan we dan omheen. Links of rechtsom. Ja. Het is prijzenswaardig wat je hem doet. Het initiatief en de acties die je hem ondernemen. Het geld dat je hem ophaalt. Ja. De publiciteit die je hem krijgt. Het taboe wat er al gaat. Geen verkeerd wordt oor te sissen. Maar, denk ik dan. Ja. Is dit net gewoon de taak van de oorhiet? Dat de oorhiet zorgt dat dit soort dingen goed regelen binnen. En dat die mantelzorgers het plak krijgen dat ze vertjennen. Dat het taboe er al gaat. Dat net van particulieren afhangt. Nee, ik zou het juist andersom willen draaien. Ik zou willen dat de overheid meer gebruik maakt van ons. Meer. En wij hebben geen verstand van zorg. Maar wij hebben wel verstand van andere dingen. En ik denk dat je dat moet samenbinden. Het samen de uitdaging uitgaan. Ik denk dat vind ik dat mag er mij wel meer. Ook lokaal. Dus dan zou het op die manier alsnog landelijk uitgerold worden kennen. Ja, dat zou zeker. Ik denk dat je kan nooit, als je dit werk doet. En het kost allemaal niks wat wij doen voor andere mensen. Ja, wat is daarop tegen? Ik bedoel, er is een hele groep mensen. Wij werken met 60 vrijwilligers. En als je ziet van jong tot oud. Die meedoen bij ons. En sommigen zijn iedere dag zijn werkgroep. Weet ik niet allemaal wat. Wat is dit fantastisch. Dat mensen zich zo belangeloos inzetten. Voor deze mensen die het zelf niet meer kunnen. Die dementie hebben. Ja, dus ja. Ik nodig graag de partijen uit. En ook zorgverzekeraars. Vind ik ook echt. Die kunnen veel meer gebruik maken van ons. Ja, nou ja, het verhaal is al royaal verteld. In deze regio konden we het al een beetje. Maar toen kwamen de koning en de koninginnen op bezieten. En toen kreeg ik nog eens de kans om het hun nog eens een keer uit te lezen. Ja, dat was fantastisch. Allereerst al dat we uit werden gekozen om daar ons verhaal te mogen doen. Ja, de winterij-organisaties die ook dit. Ja. Ja. Op een ziel even importeren met het kende peer kon dit even oorscoden aan tafel. Ja. En daar wie is een van die treien om OEM Stichting het hier net door te vertellen. Klopt. Eigenlijk te kort en ik wil eigenlijk ook nog graag een vervolger gaan doen. Ik denk dat die ook nog gaat komen. Oké. Ja. Dat signalen concreet? Nee, nog niet concreet helemaal, maar dat komt er denk ik wel aan. Maar in ieder geval op dat moment hebben we de kans gehad om in ieder geval iets te gaan vertellen en onze stichting. We hebben er zoveel reacties. Ik heb honderden reacties gehad van het positieve verhaal van toch prachtig die kans. Ja, en dat was voor ons een stuk erkenning ook weer. En met een grote, dikke, vette knipoog naar mijn moeder. En hoe hem het wat kregen dat je hem on dat tafeltje in je van de drie partijen win? Nou, ik denk dat wij gewoon ook opvallen in de markt. Ik denk dat dat het ook is. Maar hast alle mogelijkheden even ongrepen om ervan te zwaaien van dat wij eigenlijk Nee. Eerlijkheidshalve heb ik in het begin een mail gestuurd. En dat zou mooi zijn dat wij hebben ook een koor, Wils Koor. Mensen met dementie. Nou, het zou het niet prachtig zijn dat ons koor, zit inmiddels 40 leden op, dat die mensen mogen zingen voor de koning en koningin. Nou, dat is het dus niet geworden, maar het is wel over de stichting. Het is wel zongen, maar er horen mensen die het van vieren dat wij weten en net lijden aan Alzheimer. Nee. Dat klonk ik geweldig, Max. Ja, zeker. Dat, nee, absoluut. absoluut. Ja, nee, zonder meer. Niks de nadelen van dat koor, dat zo bedoel. Dus nee. Maar dat had denk ik een orendoelstelling dan de meest mooie muziekleidje. Ja, in de tijd dat wij direct hier als muziek even ophielden, hast u uit de dwaske treien libbesvragen selecteerd. Ja. Nou, die ging maar even bij die del, als het goed vindt. Helemaal goed. Wat is het meest impulsieve dat je ooit hebt gedaan? Nou, ik doe best wel veel dingen impulsief. En ik denk dat de laatste echte impulsiviteit is de beklimming van de Kilimanjaro.
In de vriendengroep met 2 andere vrienden, met Jochem en met Ilke. En we zeiden, nou zullen we dat gaan doen? Zullen we gaan beklimmen? Voor Wil? Nou prima, ik zei dat gaan we doen. Maar ik wist niet dat hij 6 kilometer hoog was. Wist ik echt niet, oprecht. En ook niet hoe steil. En hoe onherbergzaam. Ja, juist. Ik wist het echt niet. Ik wist wel dat hij in Afrika lag, maar verder niet. Dus best wel impulsief. Ja. Een beetje dom? Nee, zeker niet. Nee, want we hebben ruim een jaar kunnen voorbereiden. Alleen als je A zegt, moet je ook B zeggen. Dus, maar dat niet met die marathon al zag? Ja, marathon precies hetzelfde eigenlijk. Ik zit vanaf, we doen eerst dus de 4 mijl van Grains. Ja, dat zou kunnen. Maar fotomarathon. Ja, ik denk meteen maar een van de zwaarste en dan is het goed. Ja. En dan een bergje beklimmen en dan net naar de 7 heuvelen. Of nee, we pakken het gelijk wat groter aan. En dan, maar weet je wat het is? Dat klinkt ook wat beter, want uiteindelijk was ons doel om geld op te halen. En wij noemden dus niet de Kilimanjaro, maar de Willy-Manjaro naar mijn moeder toe. Ja. En ik was op dat moment op die 6 kilometer hoogte, was ik even dichter bij mijn moeder. Dus het was voor mij een zeer emotioneel. En voor de jongens trouwens ook, voor Ilke en voor Jochem ook. Maar er klinkt ook iets in terug van heel die grenzen verskoen. Ja. Oprekken. Ja, dat heb ik wel een beetje, ja. Was ik altijd de beste wezen? Nee, niet de beste. Nee. Maar Nee, gewoon. Ik vind het gewoon heel erg leuk. En ik merk dat aan vrienden van mij, die vinden het ook fantastisch. Die worden, wij drijven elkaar op, zeg maar, wel in een leuke positieve zin. Ik ga nou straks in september de 100 kilometer lopen in België. Binnen 24 uur. Samen met een maat. Ook met de sport. Wat vinden ze daar thuis van? Goed idee? Nou, dat is wel redelijk goed, ja. Nee, dat is goed. Je krijgt toch iets in om jou en ik wel eens signalen van... Dit is nou even een beetje op een remje. Ja, inderdaad. Ik heb geen 20 meer. Nee, dat klopt. Maar ja, ik had ook nog idee om richting China te gaan en zo. Dat wordt me nou eerst even afgeraden. Maar het wordt nou nog tuurlijk heb je thuis, maar ik overleg het wel allemaal thuis. Thuis moet het wel goed vinden. Ja. Als er geen Green Jocht van komt... Nee, dan doe ik het niet. Nee, dan heeft nou een dochter mij naam. Want die zei van, het gebeurt net... Dan ben je thuis. Nou, dan hou ik er wel rekening mee. Alleen, kijk, het is natuurlijk wel zo. Kijk, het is natuurlijk wel zo dat zo'n marathon ook, die loop je natuurlijk niet voor niks. Die loop je voor Kika, voor kinderkanker. Dus het zit wel een doel achter. Ik doe het dan ook niet voor mezelf. Maar als ik het doe, dan doe ik het graag voor een ander ook. Dus dat is denk ik ook mooi. Jelijn, nog een vraag. Ja. Wat is er het meest aan jou veranderd in de afgelopen 10 jaar? Nou, dat ik wat ouder ben geworden. In het zicht. Eigenlijk denk ik verder, hoop ik toch dat ik voor heel veel mensen dezelfde persoon ben gebleven. Ja. Maar verneemt verder wel dat het ouder wist? Nee, tuurlijk. Nee, maar ik heb wel een tempo wat aardig hoog is. Ook nu nog. Ik ben nu 62. En ik sport 6 keer in de week. Dus dat is wel, maar wel met veel plezier. Dus dat is ook heel belangrijk. En ik heb toch wel heel vaak, ook in mijn werk was mijn hobby. Dus dat is wel een heel geluk wat ik heb gehad. Ik heb fantastische mensen om me heen gehad. Dus ik kan niet zeggen dat ik nou... Kijk, ik kan niet meer tegen een 18-jarige van hardlopen. Dat ga ik verliezen. Maar daar gaat het niet om. Het gaat om een stukje plezier wat je doet. Ja, maar ik denk, die vraag je hoe de verhoring in de laatste 10 jaar. Nou, dan had in de laatste 10 jaar onder andere de zaak verkocht. En dat is zo'n heel logisch antwoord wezen. Maar dan zei ze, nou ja, ik ben ouder geworden. Ja, zo zie ik dan het. Dan denk ik van, nou, misschien verneemt er dat wel meer als er blikken lid. Nee, de zaak heb ik verkocht omdat ik uiteindelijk nog een aantal miljoenen moest investeren. En dan houdt het gewoon in dat ik dus 10 jaar door had gemoeten. En dat betekent dat ik dus... Dat is weer een eis van Jumbo? Nee, dat is de eis die je vanuit jezelf. Omdat bij ons heb je toch wel, als je zo'n groot bedrag gaat lenen, dat je er gewoon 10 jaar moet werken. En snotter gaat. En dan ben ik 68, 69. Ja, dat doe ik mezelf, maar ook de zaak tekort. Daar ben ik gewoon heel realistisch in. Gewoon een hele zakelijke afwaging. Ja, hele zakelijk. En je moet niet vergeten, René, toen ik mijn zaak verkocht, was ik al 2 jaar daarmee bezig. Want het is een heel tracé waar je doorheen gaat. Dus het is niet zo van dit, want mijn werk was mijn hobby. Ja. Dus was ik 10 jaar jonger geweest, was ik doorgegaan. 100%. Oké. Dus daarin dan toch wel die leeftijd van die cyanide. Ja, de afweging maken ook voor jezelf. Dan heb ik nog een vraag. Gelooft u in God? Geloven is ik heb soms wel eens contact voor mezelf. Met God. En ik heb ook wel contact met God gehad uiteindelijk met mijn ouders. En je hebt soms momenten dat je daar toch wel eens even om vraagt. Hè? En ik zit natuurlijk nou meer in die zorgkant. Dus ik zie best wel heel veel ingewikkelde dingen waar ik toch wel best wel verdrietig van word. En aan de andere kant weer heel veel energie krijg om dat toch te bewerkstelligen van mensen die het zelf niet meer kunnen. De naam Titus komt, dat ik me net vergis, van Titus Brandsma. Ja, ik ben er niet naar vernoemd. Mijn opa heette Titus, mijn vader heette Titus, mijn neef heette Titus en ik was kleine Titus. Dat ben ik tot aan mijn 50ste maar geweest. In die Roomse gemeenschap speelde de familie Vocht een wichtige rol. Ja, zeker.
Dus het lijkt van de hand om die relatie met Titus Brandsma, die ik van Dokkum zo'n wichtige rol spelen had, om die te lezen. Nou, ik zal je zeggen, wij zijn, ik ben de datum even kwijt, maar wij zijn toen naar de zalenverklaring naar Titus Brandsma geweest in Rome met mijn opa. Die was dat wie uiteindelijk nog de heiligverklaring? Ja, heiligverklaring, ja. Mijn opa was toen 89 jaar, die werd 90 in Rome. En die heeft daar live nog zelf de hand mogen schudden van de paus. Zo. Dus de 4 Titussen zijn erheen gegaan. We hebben toen ook nog best wel publiciteit gehad. En de pastoor Ros is toen nog mee geweest naar Dokkum. En mijn opa die zorgde ervoor dat we met z'n allen daarheen konden. En daar hebben we de zalenverklaring meegemaakt van Titus Brandsma. Ja. Rooms-Katholieke Kerk, of Mierskip is relatief lieds in Dokkum. Ja. Ben je dan altijd een beetje oors tussen al die gereformeerden en die hervormden? Nee. Ik vind daar moet je geen verschil in maken. Je moet iedereen ook daar vrij aan laten. Dat wie 50 jaar misschien wel samen, maar nou al lang. Nee, klopt. Hetzelfde met ik ging naartoe. Ik heb de zondagopenstelling heb ik aangejaagd toen destijds al jaren geleden in Dokkum. Ook met respect voor de kerk. Hè. Niet 's morgens open, maar dat 's middags open. Gewoon de reken. En diegene die wilde komen, die kon. En wil je niet, kom je niet. Heel simpel. Ja, dat is een beetje de liberale inslag. Maar dat had bijvoorbeeld hier, we zitten ook in de Westerrijn. Nee, klopt. Het had in Dantemerdeel nog tot een paar mannen alleen het worden bewijzen van spreken. Van dat Jegering jocht kreeg. Ja, maar misschien als ik dan hier had ik misschien niet gedaan. Je moet ook je keuzes maken daarin. En in de plaats, daar vind ik, daar moet je wel rekening mee houden. Net zoals ik bijvoorbeeld sportclubs sponsorde in dorpen waar geen supermarkt was. Er staat daar een supermarkt, deed ik daar verder niks. Maar anders zorg ik ervoor dat ik. Dus je houdt wel rekening met heel veel dingen. Ja. In dit programma is dat ik de regie had. Dat vind ik altijd wel leuk. Dus ik bepaal verder wat ik dit. Ik jou wel een stukjes de regie uit handen. Ja. Het zouden ze draaien van de muziek en dat soort dingen. En natuurlijk is toen in eigen hand worden. Maar ik vond het nou toch wel nieuwsgierig om even een stukje regie uit handen te gaan. Dus zo onder de muziek zei het van. Vreeg je dadelijk ik nog even naar de bekers. Want dat is ik een mooi verhaal. Nou, ik ken het verhaal, denk ik net. Nee. Toen net een vraag waarvan ik van doel wie om te stellen. Maar dat doe ik nou toch even. Maar je hebt Vertel wel nog eens van die bekers. Nou, kijk. Wij waren toen marktleider. En ik vind het blijft een van mijn mooiste verhalen. Wij waren toen marktleider in Dokkum. Van de Jumbo? De Jumbo. Ja. Maar iedere week bezocht ik 5, 6 verschillende supermarkten om te kijken. Want ik vond zelf, gekscherend, daar stonden nog te veel auto's op het parkeerterrein. Dus wij wilden graag wat meer klanten hebben. Nou, allemaal met knipoog. Maar ik zag in die winkels ook allemaal bekers staan. De beste dit of de beste dat. Dus ik denk, hoe kan dat nou? Wij zijn gewoon de beste. Zei ik dat tegen mijn medewerkers om de zaak op te sweepen. Dus ik ben naar de prijzenwinkel in Den Bouden gegaan. Daar heb ik 40 prijzenbekers gehad. Nee. En daar heb ik gewoon van die op laten zetten, laten graveren. Het beste gehakt, het beste groente, het beste personeel, het beste brood, het beste dit. En door de hele winkel. En we kregen allemaal felicitaties van klanten. Die zeiden, nou wat is geweldig wat jullie een prijs hebben gewonnen. Ja. Nou, dat vond ik toch wel mooi. Dat denk ik van ja. Maar dat is dan, ik werd even zo'n ondernemersgrapje. Ja. Waarbij je misschien jezelf wat een schouderklopje jouwen. Nee, ik denk niet eens. Maar het is wel lachen natuurlijk. En hetzelfde bijvoorbeeld als er een concurrerende iemand bij mij van een supermarkt toch zijn boodschap bij ons haalt. Omdat we toen de goedkoopste waren. En zij misschien wel. Dan maakte ik even een fotootje van op berug. Die had dan kleding aan. Dan zei ik nou zelfs, bepaalde supermarkt die winkelt bij de Jumbo. Weet je wel, dus het is met een knipoog. Ja, maar een knipoog, maar wel. Het is een concurrentiestrijd en daar zie je die het wel winnen worst. Uiteindelijk, ik wil hem niet verliezen. Nee, dat is dat klopt. Op hetzelfde deel. Ja, nee, klopt. Nou ja, ik jouw werkstukje regie uit handen, want we draaien nog even muziek. Er hiest meerdere nummers trojum, waaronder ik U2 en B.B. King. Ja. Waarom dat? Nou, dit is al 25 jaar geleden dat wij in een berghut in Frankrijk waren. Ik zei Zuid-Frankrijk, maar in Frankrijk waren aan het skiën. En wij kwamen daar terecht in die berghut. En het was het einde van de middag. En we hebben daar, dit nummer werd gedraaid. En het was een kleine berghut, maar die ging gewoon helemaal op de kop. Met de mensen die er waren. Maar het was zo fantastisch. En welke we had het dan hoor? Nou, wij waren met een groep vrienden. Maar er waren ook andere mensen. Maar eigenlijk die hele berghut, inclusief het bedienend personeel, ging eigenlijk los op dit nummer. Nou, en B.B. King ging sowieso op. We weten in elk geval wel hoe het nou klinkt. Ja. Love comes to town, I'm gonna jump that train. When love comes to town, I'm gonna
before love came to town. Ran towards you, John, when I heard a guitar scream. The notes were turning blue. I was dazing in a dream. As the music played, I saw my life turn around. That was the day before love came to town. When love comes to town, I'm gonna jump that train. When love comes to town, I'm gonna catch that plane. Maybe I was wrong to ever let you down, but I did what I did before love came to town. Nou, moet maar eens in supermerktermen. Het is een 12 prijs van Ian. U2 en B.B. King. Beide het heren in dit nummer. We draaien omdat Titus Vochter omvregen hier. En dan doen we dat. Dat stukje regie krieger in elk geval. Ja. En we praten met hem over supermerkzaken. Over de stichting Ik Ben Wel. Over het peteer dat zelfs mij de familie daar oerhouden is. En we kregen een tipje van de sluier. Dat het samenwezen kent dat nog een vervolg krijgt. De grote uitdagingen die er uitgeet. Ongeet. En dan met name mij opbrengsten voor het goede doel. Nou, hij had misschien ook nog wel een toekomstplan, dat zullen we dadelijk even doen. Maar we zijn daar aan de reactiecarousel. Yes. Voor de mensen die het net kennen, ik vuur je 24 namen, begrippen, woorden of wat dan ik in heeg tempo op de gast. Die jouwt een spontane reactie. En dat er onleiding voor is binnen een stuk of wat, dat we dan er nog even op rondkomen. Best. Nou, Jo, zit er klaar voor? Ja, ik ben er klaar voor. Goed. Kom maar op. Havermelk. Prima. Kooistadion. Ik heb niks met voetbal. Songfestival. Heb ik ook niks mee. Bitterbal. Af en toe. TikTok. Niks mee. Scootjeshielden. Leuk. Vinyl. Leuk. Kamperen. Niks mee. Pensioenleeftijd. Prima. Max Verstappen. Fantastisch. Netflix. Af en toe leuk. Honden. Ook leuk. AI. Kan handig zijn. E-bike. Nee. Papieren krant. Ja. WhatsApp. Ja. Thuiswerken. Ja. Epke Zonderland. Niks mee. Het Koningshuis. Prima. Improviseren. Ja. Kerstgeld. Ook goed. Elfstedentocht. Ja. Geweldig. B&B Vol Liefde. Niet zoveel mee.
De jeugd. Goed, Zondagsrust. ook prima. Wat mij telt had weet dat dit er 24 weer. Nou, We hebben ons nog wel even wat meer. Hoe is als alleen die eerste reactie? nou, misschien de jeugd wel. En dat de jeugd niet altijd, dat de jeugd ook heel veel goede dingen heeft. Als ik dat zie, dat er ook best heel veel jeugd in de vrijwilligerswerk zit. Dan prijs ik dat. Ik vind dat hartstikke mooi. Maar ik het vaak in negatieve zin, hoe jongeren? Nou, je leest natuurlijk soms wel eens wat. Alleen ik vind dat soms dat het onbelicht wordt voor ook jeugd die, nogmaals, die dus ook veel vrijwilligers doet. Of toch wel een bijbaantje doet. Nee, ja, want ik het vaak over hangjeugd en van die altijd een negativiteit. fatbikes en grutte bekken. Ja, maar ik bijvoorbeeld uit mijn Jumbo-tijd, ik ben nu 3 jaar uit de zaak, herken ik dat totaal niet. Heb ik echt mensen gehad die echt werkten voor hun geld en graag aan het werk wilden. Alleen je moet soms compromissen sluiten. Bijvoorbeeld, ik neem heel kort een voorbeeld met sportclubs. Ik sloot aan een convenant af, zelf bedacht, met sportclubs. Dat zij zorgden dat ze gingen trainen op dinsdag en donderdag. Dan zorgde ik ervoor dat zij dinsdag en donderdag niet werden ingepland. En dan kwamen ze op andere dagen werken. Dus zo zorgden zij voor fitte mensen. En ik zorgde ervoor dat ze bij mij aan het werk konden. En een zakcentje konden verdienen. Dus ik heb daar alleen maar goede positieve reacties. Maar er zijn natuurlijk ook boefjes bij. Zeker. En ik wil mensen die als vakkenvuller dan misschien bij de kamer. Hoe gang ze daarmee om? Nou ja, dan ga je toch uiteindelijk het gesprek aan. En je gaat dat niet gelijk uit de weg. Dat je zegt, nou die ontslaak, maar die hoef ik niet meer. Nee, absoluut, daar ging wat gesprek mee aan. En je ziet toch vaak dat daar wat achter schuil gaat. En als je je daar verdiept, en dat deed ik, in mensen. Ik heb ook een jongen gehad die was dus verslaafd. En daar ben ik uiteindelijk op bezoek geweest in de kliniek. Terwijl het voor mij helemaal niet hoeft. Maar uiteindelijk die jongen is weer volledig op een rails gekomen. Bist u in dat personeelsbeleid ik altijd een motivator West? Die het aan het begin van de dag dan zei, jongens, en nou knallen we jood. Maar in de achterholen misschien wel de dollartekens van dat is goed voor omzet. Maar... Nee, zo werkt het niet. Ik denk dat het uiteindelijk, kijk, we werken in verschillende shifts, maar het is uiteindelijk ook dat je zelf meedoet. En dan creëer je een stukje respect. En respect moet je verdienen. En dat zul je als eigenaar dat ook moeten doen. Nou, dus die zelf ik mij de biersem op het parkeerterrein om het on te veilen. Absoluut. En in de containers. En ik hielp zelf achter de flessenband. Dat maakte me al niks uit. Stropdas had ik niet om. Ik heb bij mijn bedrijfsleider een keer de stropdas afgeknipt. Ik zei, met stropdas kun je niet werken. Dat was een dure stropdas. Maar uiteindelijk was het wel heel duidelijk. Ja. Nou ja, het geldt misschien om dat zo in de hiërarchie in het bureau, die er natuurlijk wel wezen moet, want er moet meestal onstuurd worden. Maar dat binnen die hiërarchie er kennelijk een omgangsvorm te vinden is, waarbij je op een heel soort terrein ik de liekerse van waar binnen. Ja, kijk, vergeet niet, je moet het samen doen. Ik kan het niet alleen. Ik had geen verstand van groenten, geen verstand van vlees. Daar had ik geen, dus dan moest je samen, moeten we dat klaren, die klus. En dat is het verhaal. Ik denk, als je dat uitstraalt, dat je ook om elkaar denkt. Maandagmorgen zieke had ik niet. Ik had wel jeugd aan het werk, maar die waren er. Want die vonden het leuk om te werken. Je moet het ook respecteren. Je moet het ook eens een keer een schouder klappen. Functioneringsgesprekken deden wij niet. Waarom moet ik 5 maanden wachten voordat ik een functioneringsgesprek heb? Ik zie dat niet. Ik zie dat toch op een andere manier. En dan is ik net zo dat Jumbo uit Veghel roept van, maar dat mat wel? Ja, dat moet wel, maar dat deden we niet. Zo is het dan ook, want ik ben zelfstandig ondernemer. En natuurlijk hing ik onder de vlag van Jumbo. Maar toch met een eigen sausje. En dat is denk ik ook de kracht die we hebben gedaan. Ja. Hier is niks met voetbal, zeist. Nee. Dan hast de regen tijden op heden. Nee hoor, ik vermaak me prima. Nee, dit WK voetbal. Er is vannacht een wedstrijd. Daar zit ook geen wekker voor. Nee, zeker niet. Nee, absoluut niet. Nee. En is het handig dat retailers daar wel op inspringen? Ja, zeker. Dat was natuurlijk wel de markt. Hè. De oranje vlagjes en de juichshirts en wat voor noem alles maar op. Ja, nee, tuurlijk. Dit is wel als ze ver ook in de wedstrijd, dan is dat prima. Dan is het goed voor die chips en voor het bier en et cetera. En als het barbecue weer is het helemaal prima. In combinatie mee. Nee, tuurlijk. Absoluut. En dat moest je ook wel volgen. Maar dan lift je daar wel op mij. Ik al hij er zelf niks mee. Nee, zeker. Maar ik bedoel, ik was iedere dag ook met weer bezig. Wat van weer wordt het toch wel afhankelijk. Wat regent het. Ja, dan gaan de klanten toch wel andere keuzes maken. Is meer op one-stop shopping. Dus dan kwamen ze toch meer bij onze winkel om hun boodschap in één keer te halen. In plaats bij verschillende winkels. Dus daar moest je rekening mee houden. Dus daar was je altijd wel op de achtergrond mee bezig. Ja. Oké, nou de toekomst nog even. Want ja, daar gaan wel wat dingen achter die oorsletten. Daar ben ik een aantal activiteiten, daar best nog heel tijd actief mee. Dan maak ik alweer plan, nou we hebben alweer jet hoe was al je van door best. Maar hast nog hele concrete toekomstplan west mee ondergang worst? Ja, nou daar zijn we allemaal mee bezig. Naast onze Wils Huiskamer en de Demotheek zijn we druk bezig met een Wils Huis in Dokkum. Waar mensen dus kunnen wonen met dementie. Niet in de klassenzorg, maar iedereen die dementie heeft, die zou daar eventueel kunnen gaan wonen. Daar zijn we heel druk mee bezig op de achtergrond.
Zijn met verschillende landelijke partijen in gesprek. Maar is dat nou net typisch een voorbeeld van iets wat wel toch een grote organisatie of de oerhiet onstuurd worden moet? Nou, kijk, het wordt wel aangestuurd. Maar als wij nou kunnen zorgen als organisatie dat we dat mogelijk maken. Dat het in Dokkum kan en wordt een Wils huis. Dan zou dat natuurlijk fantastisch zijn. Dus daar, want er is zoveel. Dat gaat alleen maar groeien, mensen met dementie. 1 op de 5 krijgt het. 1 op de 3 vrouwen. Dus er is ruimte ook voor zo'n huis. Of een respijtkamer waar iemand kan, de familie weekends weg wil. En waar dus de patiënt, de mens, daar terecht kan. Dat hij goed wordt opgevangen. Nou, dat is een van de mooie uitdagingen. En we hebben een prachtige mooie volgend jaar. Daar ben ik heel trots op. We hebben 20 september Los Dokkum. Er gaan honderden sporters. Los Dokkum. Er gaan honderden sporters komen in beweging. Onder andere voor Wil. Want we gaan volgend jaar de hoogste berg van Nederland beklimmen. Met 6 mensen met dementie uit onze gemeente. En de hoogste berg van Nederland is? Vaals. Vaals. Oké, ik dacht even, misschien is de Vanberg wel. Nee, dat is niet de Vanberg. We moeten wat verder voort. We moeten wat verder weg, maar de intentie is natuurlijk daarachter. Het is voor jou en voor mij is het een peulenschil om 400 meter te gaan klimmen. Maar voor die mensen is het een hele opgave. Maar dan neem ik je wel mee. Spreek voor diezelf. Ja. Nee, maar dus het is fantastisch dat we dat kunnen doen. Die mensen kunnen pas 6 weken van tevoren kijken dat ze mee kunnen. Maar het is fantastisch dat we dat volgend jaar en door middel van dat zoveel sporters, honderden sporters 20 september in actie komen. Voor Wil onder andere kunnen we dat gaan doen. Dan gaan we met een heel team heen. En daar zie ik enorm naar uit. Ja. Het lijkt me geweldig. Ben je bang dat je zelf Alzheimer krijgt? Nee. Want? Ja, we hebben natuurlijk neurologen, we hebben geriaters, we hebben nou straks neuropsychologen. Ja, het kan erfelijk zijn. Het kan gewoon domme pech zijn. Ik probeerde zelf heel actief, maar ook sportief te zijn. Goed om bij eten te letten. Dat deed ik altijd al en dat doe ik altijd al en nu ook nog. Dus ja, daar doe ik mijn best voor. Maar ik ben er niet bang voor. Maar dan gaat wel jongen wat de docht. Vreselijk. Wat je het krijgt. Ja, het is vreselijk. Ik vind het een mensonterende ziekte. En ik heb bij mijn moeder gezien, maar ik heb laatst bij partnergesprekken gezeten. Van partners van mensen met dementie. En ik heb dat natuurlijk met mijn ouders gezien. Ja, het is schrijnend, echt waar. En als een overheid dan zegt, mensen moeten zo lang mogelijk thuis blijven. Nou, ga er maar aan staan. Als je weet dat als wij zo'n woonhuis willen doen, zo'n Wils huis. Mensen zitten daar gemiddeld maar 6 maanden. Zo slecht komen ze binnen. En als je daar partner van bent, nou, dan moet je maar eens meemaken hoe dat is. Dus ik vind het echt heel. En natuurlijk zijn andere ziektes ook erg, heel erg. Maar dit is er gewoon ontmensing van mensen. Dat je gewoon je moeder, in mijn geval mijn moeder, kwijtraakt. Ja, dat is heel erg. Maar als je dat zo intensief beleef je, dan vind ik het zuiver opmerkelijk dat zij. Nou, ik ben helemaal niet bang dat ik het misschien krijg. Nee, maar kijk. Dat hele proces zich bij die afspeeltjes zit. Ja, maar daar kan ik natuurlijk. Nee, zo zit ik niet in elkaar. Ik heb niet. Nee, die gedachte heb ik niet. Ik krijg. Het hoort heel raar. Maar het is een vreselijke ziekte. Maar ik krijg er zoveel energie van. Om me in te gaan zetten. Met al die vrijwilligers van ons. Die 60. Om te zorgen dat we in onze regio bekend zijn. We gaan nu met Wil op reis. Gaan we naar de dorpen toe. Een prachtig mooi project. Wordt vanuit onze Wils huiskamer georganiseerd. Door Dennis Melk onder andere en Hetty Koms. Fantastisch. Daar gaan we dus naar de dorpen toe. Want dementie houdt niet op bij Dokkum. Dus daar hebben we weer mooie projecten. Dus wat is niet fantastisch. Ik kan er nog veel langer over. Ik heb helaas maar een uur, René. Nou ja, meet je wij het nog mee dat er een medicijn komt? Nou, misschien wel, ja. Ja? Nou, ik dus denk... dan praten we in die geval zeg maar binnen een periode van 30 jaar. Nou ja, er zijn nu al ontwikkelingen. Er zijn nu al dat mensen bezig zijn met medicijn. Maar mensen geven ook duidelijk aan wat je eigenlijk moet doen om te kijken dat je het kunt voorkomen. Maar er zijn natuurlijk al wat ontwikkelingen gaande. Ja. Absoluut. Ik ga van de moment waar de gordelroos vaccinatie gaan. En ze hoop je dat ik een manier is om misschien. Maar goed, dan is de oerhiet weer in zijn krentergiet. Van dat maar de meesten zelf maar betalen je. Behalve wat ze 60 worden. In dat hier. Ja, ik vind dat, weet je wat is René? Ik vind gewoon, dat zei ik net ook bij het huis, maar Wils huis, iedereen is daar welkom. En dus geen klassenzorg. Waar ik het grootste hekel aan heb is klassenzorg. En dit is ook weer zoiets. Als iemand het niet kan betalen, die krijgt die prik niet. Nee. Ja, er gaat zoveel geld in dit land verloren. Zowel landelijk als lokaal gaat er geld. Dan denk ik, hebben we dat nou niet voor elkaar? Dat mensen, en dan is dit toevallig deze prik, maar dat heb je met andere zaken ook. Ja, dat vind ik gewoon heel erg.
Ja. Nou, het bent 2 prikken van €220. Ik ken dat betalen ook. Als dat betaal je, maar een heel soort mensen kent net betalen. Nee, klopt. Ik vind het schandalig. Alsjeblieft. En dat docht mij dan zeer dat ik hem wol neem. Ja. Mij in de achterhol het idee, maar er zijn oormeesters die het misschien wel willen. Klopt. Met deze oerwaging van dominee Koster blijven we dan even hangen aan het eind van dit programma. Want het zit er alweer op. Het dat wij dadelijk naar de laatste muziek in van dit programma. Is wel weer heel bijzonders. Maar voor die tijd nog even de gast van Nijweek. En dat is dan de laatste van de Simmer, Anne Gooiske Breteler. Kent dat? Jazeker. Zeer getalenteerd. Zeer getalenteerd op meerdere terreinen. Nog weer daar meer Nijweek van. Maar nou nog meer van die muzikale smaak. Corrie Konings. Ja, Corrie Konings. Thuis waren ze er niet blij mee. Maar Corrie draaien we regelmatig. Ik zit op zwemtraining en 's morgens heel vroeg. En dan, ik zal mijn maat zijn naam niet noemen, want die schaamt zich ervoor, denk ik. Maar dan draaien we vaak 2 of 3 keer de rotonde rond. Doe maar wel even. Ja, dat is Ilke Krol. En dan hebben we 2, 3 keer draaien we de rotonde 's morgens door. Of om richting het zwembad. En dan hebben we Corrie Konings op. Ja. Het is altijd heel gezellig. Nou kunnen de handjes omhoog. Ja, dit gaan we zo meteen even door, ja. Dit is volgens Dank Wolf voor die Iepenhiet in dit peteer. En we door de handjes omheen bij Corrie Konings. Mooi was die tijd. Dank u. Ik zou zeggen met z'n allen.